Hey, Phil, houd je mond, ik ga naar binnen. Verdomme. Ga naar binnen! Pim. Wij maken Sonja Fimmel. Wat een buiten! We maken een filmpje van Sonja. Wat is Sonja? Oh, Sonja! Sonja is er. Hij zei Pim. Hij zei Annick. Hij zei Jessica. Hij zei Saya. En mijn vriendjes. Maar dan gingen de Tom zeggen. Tom. Dat lukt niet met ons avondsuitzet. Wij denken gewoon Tom. Oh ja, ik moet ook nog zeggen. Sonja wil met jou batten. Ook al? Ja. Maar ze wil ook al mij trouwen. Ja, maar nee, dat was gewoon al. Je moet er niet gewoon als wie als derde. Ja, en ze wil met jou batten. Dan ging je Wij zijn koud en wie was dat? Oh, maar ik heb al een badschema. Huh? Ja, sorry. Ja, maar dan komen we misschien met z'n drieën. Ja, maar Saida wil ook al. Ja, en dan vieren toch? Maar niet! Maak maar los, joh. En dan... Ben je met Pim schoot? In de stiekem. Een heel klein beetje. Volgens mij is iedereen met Pim getrouwd behalve ik. Want ik ben met Tim verloofd, dus mijn verlovingsding. Ik met Verre. Want, dit is mijn verloofd. Ja, ik ga naar binnen. Ga je mee naar binnen, Sais? Oh, met Pim naar binnen. Het we gaan stoppen. Nee, we gaan Dam. Sonja. Dam. Vies. Oh.